RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Tanken die leeg binnen. Daar toch evenementen aan dan binnen, dus neem het alleen maar op. Maar hij is nog steeds. Het wie wat, ja? Ach, het wie wat. Hey Maarten, inmiddels is toen in nou, ik weet net meer hoe ik het nou Ik ben in Aalsum. Hoe heet dat plak nou, zei je Hendrik? Of in Aalsum. is het Eelsum. Eelsum. Oké, Eelsum. Ja. Want daar zijn de Campina boerderijdagen. Nou, die wiende. Ja, dit soort. Jammer, hè? Ja, maar dat soort dat een oeres sjouwer. Klopt. Ja, ik stier op een boerderij van de familie. Dan ben ik even de naam kwijt. Je zit Andringa, wat je zijn. Ja. Ik stier bij Boersjoe. Het Joert Andringa dus. Ja, klopt. Uit Eelsum, ja. Uit Eelsum. Jim, had je Joert die boerderijdagen aan? Hoe ging dat? Ja, dat ging uiteindelijk dat boven verwachting. We hadden heel veel werk van de vrijwilligers. Die hadden sommigen bijna 12 weken hiermee bezig geweest om met alles op te roemen netjes. En dan hoop je natuurlijk dat het wat een succes werd. Ik zelf, maar ook de vrijwilligers hoor. Dan had je toch wel wat, van niks dienst zeg maar. En ik denk uiteindelijk de doelgroep is goed bereikt. Iedereen die koe ik mooi zien. Hoe het hier achter de dwarren van een stal op een tak gaat en hoe de melk geproduceerd wordt. En het is denk ik heel leerzaam. En het is weer vreselijk heel relaxed om iedereen even te praten. En ik dacht een hele geslaagde dag weer. Volgens mij heeft die jongen nog nooit een koos, jongen. Nee, dat denk ik niet. Die zit een kool. En die kool die begint wat een slikje net te doen. Ja. Wat verbaasd. Waarom? Du bent in Eelsum, een prachtige dag als je doen. En dus nog even skippyballen. Maar vertel eens, wat is nou skippyballen? Ja, waar die wil je het? Ja, jong, dat is best met die. Alsjeblieft, wij. Skippybal. Dat is dit hier. Dat is zo. Je horen het op, jong. RTV NOF Zomerradio.